Oud-politieman presenteert boek. Klanten tevreden over bibliotheek. Het is vandaag 18 februari, dit is het Pelemaasjournaal. Begin maart start KC Venray weer met cursussen gehoorzaamheid voor honden. De cursus is bedoeld voor puppies en oudere honden. De lessen starten op zondagochtend 3 en op donderdagavond 7 maart. In een kleine groep met maximaal 10 honden krijgen deelnemers training op het instructieterrein in Oerlo. In 13 lessen leren de instructeurs hoe u om moet gaan met uw honden. De cursussen worden verzorgd door de ervaren hondeninstructeurs van de KC Venray. Oud-politieman Anne Beuving heeft een boek getiteld Explosieven in en rondom de Peel geschreven. Het boek gaat over ongevallen met explosieven die hij in zijn tijd als politieman in Venray meemaakte. Vanochtend overhandigde de schrijver symbolisch een exemplaar van het boek aan politie Venray. Al zijn ervaringen met explosieven zijn namelijk gebeurd in de tijd dat hij werkzaam was bij politie Venray. Het idee om zijn ervaringen op te schrijven was er eigenlijk al jaren geleden. Maar pas recent besloot Beuving om hier een boek van te maken. Nou, in de jaren 90 kreeg ik van 2 journalisten al een opmerking van, joh, die verhalen die moet je eens op papier gaan zetten. Dat heb ik toen gedaan en daar is het eigenlijk bij gebleven. Tot ik tijdens mijn pensioen dacht van, nou, dat moet eens op papier. Daar moet ik eens een boek van proberen te schrijven en dat is nu gelukt. Het boek bestaat uit 39 verhalen over voorvallen met explosieven, het ruimen en de ongelukken die hij meemaakte. Daarnaast bevat het boek veel foto's van gevonden explosieven uit de omgeving. In de tijd dat Beuving werkzaam was bij de politie moest hij regelmatig uittrekken voor een ongeval door explosieven. Eigenlijk al direct na zijn aanstelling als politieman in Venray kreeg hij met een dergelijk ongeluk te maken. Ik ben hier in november begonnen en in 4 december 1964 werd ik met mijn mentor gestuurd naar een ernstig ongeval. En na veel zoeken kwamen we erachter dat het een ongeval was dat er iemand op een mijn gereden was. Dat was in Merzelo. En er lag een jonge loonwerker, dat was toen nieuw in die tijd, loonwerkers. Die lag onder zijn grote tractor. En die bleek achteraf gezien, bleek die op een mijn gereden te zijn, op een Duitse mijn. En die was op slag dood. Dus het was een schrikbeeld van, kan dat hier allemaal? Er zei mijn mentor, joh, wacht maar af. In het voor- en in het najaar ploegen die boeren hier allemaal granaten en mijnen op. Dan maak je nog zat meer mee. En dat maakte hij dus ook nog vaak genoeg mee om een heel boek te vullen met bijzondere verhalen. En na 2,5 jaar wikken en wegen zijn de ervaringen nu definitief gebundeld. De schrijver is blij met het eindresultaat, maar blijft kritisch. Nou, ik ben er best mee tevreden, maar dat was ook, terwijl je daarmee bezig bent, kom je iedere keer dingen, oh dat kan ook nog, dat kan ook nog. En nu die klaar is, heb ik toch weer een paar dingen dat ik denk, dat had toch mooier gekund, dat had beter gekund, dat had iets toegevoegd kunnen worden en zo. Maar ja, dat zul je toch altijd blijven houden. Dus we kunnen nu een tweede boek verwachten? Nee, alsjeblieft niet, want daar heb ik het geduld niet voor. Het boek is verkrijgbaar op internet en in de boekhandel. ATV Venray start in april met een nieuwe wandelgroep voor conditioneel en recreatief wandelen, inclusief Nordic Walking. Op maandag 4 maart om 7:30 's avonds en op dinsdag 5 maart om 9:30 's ochtends worden in Clubhuis Het Wisselpunt aan de Sportlaan 1 in Venray informatiebijeenkomsten gehouden. Verder is er informatie verkrijgbaar via e-mail, telefoon of op de website. Eind 2012 heeft BiblioNu een klantenonderzoek gehouden waaraan bijna 1800 personen deelnamen. Over het algemeen zijn de klanten heel tevreden over de bibliotheek. Op een enkeling na zijn de respondenten allemaal lid van de bibliotheek. Een bezoek aan de bibliotheek brengen leden meestal alleen en wordt ook regelmatig gecombineerd met een bezoek aan iets anders, zoals een supermarkt. De bibliotheekbezoekers zijn over het algemeen erg tevreden over het personeel. Het nut van de bibliotheek is volgens de respondenten zeker nog niet achterhaald. De bibliotheek wordt door een ruime meerderheid als een basisvoorziening gezien die in de toekomst zeker nog bestaansrecht heeft. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is er weer een nieuw journaal.
Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht gaat het licht vriezen. Het wordt -2 graden met weinig wind. Morgen overdag kan het licht regenen. 'S Avonds valt er mogelijk natte sneeuw. Het wordt dan 5 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond.